Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Als Romke jet dat we even naar Boerman zullen, vliegt er al gauw vooruit. Maar hij komt ik lieke het waarom, want hij zeer daar een robot. Tomke mandje altijd blier, Tomke meiding krullind heer, meiding hoentje sabretaal, harkje gauw naar dit verhaal. Een robot op een motor. Tomke zit bij de tafel te kleuren. In die jet er een vreemd lood. Brom, brom, knetter, knetter. Hey, klinkt het in de straten. Wat is dat voor lawaai, Cornelia? Dat is Boorman Johannes. Hij had een motor gekocht. Ik denk dat er een eindje te toeren geweest had. Zullen we even naar Boerman daar, Cornelia? Ik word die motor graag zien. Ja, Koert. Oh ja! Ik wel nieuwsgierig. Romke draaft de deur al uit. Ik zie wel dat je maar aankomen. Romke draaft het paadje del, dan een eindje hoe de stoepen. Al gauw stiet er bij Boorman op het hiem. Bij Boorman zijn garage stiet een grutte, zwarte motor bij zilveren piepen. En bij de motor stiet in een gladzwart pak. Hij had een glimmende kele holle. Wat een griezelige man. Wat dacht die man bij Boorman zijn motor? Dan draait de man hem om. Die man had geen gezicht. Het lijkt het wel een robot. Romke wordt tiegenkjel. Want hij is deer benauwd voor robots. Maar Romke wordt nog banger, want de robot begint te rennen. Hij komt naar Romke ta. De robot wil mij pakken. Ik had je mij. Romke draait hem om en ze hut als er kan, vleent er met de stut tussen de poortjes voort. Help! De robot komt mij achterna. Ik ben koud en Cornelia en Tomke. Op de stoepen shotter Cornelia en Tomke. Hé, Romke! En die stoot zijn hut heen. Boerman wen het de oren kant op, jer. Er is een robot bij Boorman in de tuin. Hij wil mij pakken. Je moet het er net heen keer. Hij is hartstikke gevaarlijk. Wat is dit bij Boerman? Wat zei het Romke nou, Cornelia? Ja, Romke had dat leeuwkoer een robot. Een robot? Bij Boerman? Oh. Dat kind dan net, Cornelia. Ik denk dat ik weet wat Romke bedoelt. Kom maar mij, Tomke. Bij Boerman op het hiem sjoggen ze geen robot. Er staat alleen een man in een leren pak. Hij doet krek de helm van de holle. Daar is Romke zijn robot. Dat is net een robot. Dat is Boerman. Hoi, Boerman. Maar je we die motor even bezien? Ja, wees. Kom erbij. Ik krijg een eindje te rieden west. Wat een stoere motor. Tomke beschot de motor aan alle kanten. Waar is dat bakje voor? Nou, zit ik in hier niet zitten. Dat jit van een zietspan. Oh, motorrieden liep het mij prachtig. Oh, ik zou wel op een motorrieden willen. Was er een eindje mij met te rieden, Cornelia? Oh, wel graag. Maar je kan ik mij? Oei, ja, dat kan het. Ik ga met 2 helms. Eén van mezelf en één van Cornelia. Doe maar eens nog een keer mee. Goed? In een jaren zie je een goel. Het komt bij Tomke uit de tuin. Ik ben zo bang. Tomke en Cornelia, kom nou waarom? Ze neemt de robotje mij. Oh, arme Romke. Hij is bang voor Boorman. Oh, ik zal hem gauw ophellen. Tomke draaft naar Hoesta. Romke,
Bij de deur vindt een Romke. Hij zit te goelen op een stoep. Oei, gauw in de hoes, Tomke. Dan kan de robot dus net krijgen. Romke, er is helemaal geen robot. Hier. Ik heb hem zelf zien. Die man in dat leren pak, dat is Boorman. Maar hij had net een gezicht. Dat is zijn helm. Kom maar, dan zal ik het eens laten. Tomke tilt Romke op. Hij draagt het hoensje naar Boorman zijn tuin. Romke trillet de roer, zo bang is er. Ik doe het net te zien. Is de robot er nog, Tomke? Ah, Romke. Daar stiet Boorman, met een motorhelm in de hand. Worst mijn helm even op haar, Romke. Tomke zet Romke op groen. Voorzichtig zet Boorman Romke de helm op de kop. Maar de helm is viersten te grut. Net alleen een Romke zijn kop zit erin. Ek zijn lief en zijn poortjes. Help! Ik kan er net kwijt. Tomke lakert. Boorman doet de klep omheen. Ja, is dit net een mooi hoenenhakje, Romke? Nee, gisteren te liet. Boorman krijgt de helm van Romke aan en zet hem bij hemzelf op de holle. Nou liek het er weer op de robot. Maar hij is het gelukkig net. Boorman en Cornelia stappen op een motor. Kleer? Even later rieden ze voort. Wij komen dadelijk waarom. Hoi! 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 Zullen wij een motorkebootje met de trekker, Romke? Ja, en dan moeten wij een helm op ha. We houden ons geen helms. Ik weet wel wat. Wacht je maar. Romke draaft in de hoes. En wat had er op de kop als er weer boeten komt? Een etensierderspannen van Cornelia. En hij had ik een voor Tomke meenomen. Dit is uw helm. Ja! Wij binnen robots. Goed. Ja! Motor robots. Ja! Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De klomp. De klomp. De klomp. De klomp. Stempen, stampen, stompen. Maaike stampt op klompen. Stempen, stampen, sterker. Klompen, klasse lekker. Ja. Ja, oh. Pake had een skatkaart maken en verstop het nou de skat. Oh. Pier en Marieke maakten die dan weer op, ziekje. Maar dat... Oh. Die Romke. Oh. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Pake oppakt. Pake zei dat Pake piraat had, nou? Heb ik dat zijn? Oh, nou zal het wel zo wezen. Hier Pake doe ik een skatkaart van een skot op een eiland. Ja, vanzelfs. Dat is altijd zo met piraten, nou. Ja, wij hier een geheime schat. Of geheim... ja,
Zo ik wist hem wel te vinden vanzelfs. Maar voor een oor weer zijn kaart een hele puzzel. Kan Paken nog eens een kaart, meidje? Oh, misschien wel. Ja? Ja? Maar dan moet ik eerst een skot verstapje. Ja? Hoe Paken het waan? Wij hebben ons skotkisten. En dan doen we direct wat in. Wat bushshield of zo. En waar moet ik dat dan begraven? Hier in de tuin? Is te makkelijk voor zulke knappe speurneuzen als Jim. In het parkje. Kim Paak een mooie kaartmeidje met al die paden erop en zo. En de viever. En als een oormie dan zocht, dan ben je hem de skot kwijt. Paken maakt het op een plak waan. Dat je niet in komt. Goed idee. Ha, mijn oude piratenbloed begint wel weer te stremen. Ai, kapitein. Ik zal het je hem net makkelijk, meidje. Kom maar op met die skotkisten. En een schepper met elkaar. Een uur later binnen Paken en de benen in het park. Eerst kuieren ze daar wat om. Paken maakt een sketsje van hoe de paden rennen. Ja. En zie ik het stiekem bij een goed plak voor de skat. Mooi. Ik ga het wel zien. Nou ging je het park uit en wacht je bij de ingang op me. En me net beslopen en stiekem zien wat ik doe, hè? Oké. Nee, dat doen we net. Pier en Marieke draven het parkje uit en ze gaan bij de ingang op een bankje zitten wachten. Na een jaar loeren is Paken er nog net. Wat wordt het lang? Paken rent net zo hut meer. Nee. Maar Safia zal het dan net voort gaan wezen. Als het maar net vol is. Zullen we eens even zien? Stiekem. Ja, dat zou net, maar... Oké. Liet Seintje, parkje in. Sloepen. Dit is echt wel spannend. Die oude piraat. Ik zie wat. Daar. Zo. Aan de andere kant van de viever. Dat is hem net. Daar is die meer meesken. Pliesjes. Dat ben de pliesjes. Maar Paken is direct bij. Zo dan. Pliesjes? Zou er wat gebeurd wezen? Oh, Pier, die moet erin. Wacht even. Oh, ze staan daar gewoon te praten, denk ik. Er is niet met Paken. Praten? Ze niet met mij, jongens. Sharon. Je had de hond op reg. In de boeien. Oh, ja, daar has gelijk. Ze pakken hem op. En zie daar. Verderop staat een politieauto. Oh, daar brengen ze hem vast in. Kom mij, gauw. Wat was dan? Helpen. Paken bevrijden. Hey. Oh. Hey. Te let. Ze rieden op wat. Oh, hier een Paken. Waar brengen ze hem in? Nee, het politiebureau. Denk ik. Ze zullen hem wel opsluiten. Opsluiten? Ja. In de cel. We moeten direct in. Naar het bureau. Het is hier vlakbij. Pier en Marieke draven het parkje uit. Bij het bureau op het plein stiet de politieauto voor de deur. Joswel, ze binnen op het politiebureau. Was het erin? Ja, vanzelfs wel. Bij omes neerdien. Net zo skieterig. We moeten Paken helpen. De deur zit open. We kunnen zijn. Daar in de hal. Daar staat een politieman. Ga nou maar voorop. Oh, waar zit het in, jongens? Dag meneer. Wij zien je Paken. Ze hebben hem oppakt. In het parkje. Zo, is dat je een Paken? Ja, die ze correct in de cel zet. Dat is net zo mooi, hè? Maar hij had niet dien. Nou, jongeman, zit dat maar net te gauw. Dat zullen wij eerst onder ziekje matten. Stiekem kostbaarheden in het parkje begraven. Dat is net normaal, wel? En dat neem je hem niet? Wie maar een spultje. Paken wie piraat. En wie zonder skat op ziekje. Het verhaal wordt heel iets vreemder. Had die Paken van hem zien verstaan nog wel? Ja, wil je? Hij kan zelfs ook heel mooi verhalen vertellen. Nou, doe dan maar. Dan moet die Jimmy een verhaal ik met waan. Ik zal je hem erheen brengen. Hij wordt nou ondervregen. Een uur later komen Pier en Marieke het bureau weer uit. Mooi Paken en het skatkistje. Dat wie op het nipperke.
Als ik Jim net haan hier, hien ze mee opsluiten. Ze wonen net leeuwen dat het maar een speeltje weer. Ze dachten dat ik een boef weer die te buurt verstapje voer. Ja, een paken. Een piraat. Dat is toch gek, een boef? Ja, dat is weer. Nou, hoi! Ja. Stikken. Stekken. Stikken. Steken. Stikken. De bril leidt op de stoel. Hoe kan die bril nou stikken? Er gaat hier nog zitten. En ik nog een hele dikke. Ja. Mooi de auto, nooit beppeta. Op de bank achterin mat ik de riem om ha. Door dicht, motor on, riem om, dat is heel gewoon. Door dicht, motor on, riem om, heel gewoon. Mooi de auto, nooit beppeta. Op de bank achterin maat ik de riem om ha. Door dicht, motor on, riem om, dat is heel gewoon. Door dicht, motor on, riem om, heel gewoon. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.